mijn naam is Benoit. Ik werk, ja, ik ben hier vrijwillig voor Doof en Jong. En vandaag moet ik een beetje helpen aan de bar. Moet ik een klein beetje op de kermis helpen. Voilà. Hallo, mijn naam is Elisa. En mijn naamgebaar is Elisa. Waarom? Omdat ik altijd een grappig persoon ben, is dat mijn naamgebaar. Andere mensen zijn het over dat ik grappig ben. Waarom is het belangrijk dat zo'n evenement georganiseerd wordt? Binnenkort is het 26 april en dat is de datum waarop de Vlaamse Gebarentaal erkend is. Ja, dat is heel erg belangrijk. Je ziet ook dat onze dove gemeenschap echt zichtbaar maken, dat het geen verborgen gemeenschap is. Maar dat je echt ziet van, ah, dat is echt een hele inclusieve gemeenschap waarbij de gebarentaal heel belangrijk is. Niet alle vrijwilligers zijn doof. Er zitten ook redelijk wat horende mensen bij. Maar bijna allemaal zijn ze tolkstudent. Vandaag is de allereerste keer. Dat echt zo'n groot evenement is. We hopen uiteraard dat er in de toekomst nog meer kan gebeuren. Maar het is, we zien nu dat het echt wel een groot succes is, dus dat is fijn. Ja, ik denk, ik voel dat er zeker een wens voor is. Maar ook financieel, het kostenplaatje is belangrijk, dus we moeten kijken of dat mogelijk is. Want het is natuurlijk een dure organisatie. Maar we gaan het zeker nog wel opnieuw doen. Misschien om de 4 jaar of zo, 3-4 jaarlijkse herhaling. Ah, ja. Dus dat gaat zeker wel gebeuren.